Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Axidus. Goedendag, dit is de Sparta-editie van Sportclub Rijnmond met de beelden van de wedstrijd die hier zondag is gespeeld tussen Sparta en Telstar. Het duel dat voorafgegaan werd door een bijzondere onthulling. Voor de wedstrijd tegen Telstar een mooi eerbetoon aan Tinus Bosselaar, de oud-speler die in 1959 kampioen werd met Sparta en in 1966 de beker won met de Kasteelclub. En nu een mooi plaquette met de afbeelding van Tinus Bosselaar, jarenlang ook ambassadeur van de club. Trainer Alex Pastoor kon tegen de ploeg uit Noord-Holland niet beschikken over Thomas Verhaar. Jurie Loen is zijn vervanger. Toch wel opvallend, want Jurie Loen zat de laatste 5 wedstrijden op de tribune. De eerste kans van de wedstrijd is een afstandsschot van Daniel Bredijk, de rechtsback, maar de redding van keeper Wesley Zonneveld. Michel Vonk zwaait de scepter bij Telstar en eerder dit seizoen wist hij in Velzen met 4-3 te winnen van Sparta. Hier een grote kans voor Tissadouli. En Tissadouli ziet zijn schot op de vuisten komen van keeper Kortsmit. Dan de ingooi van Bredijk. Dan is het Johan Voskamp die de bal klaarlegt. En Jurie Loen, 5 wedstrijden dus op de tribune. En de eerste de beste kans die hij krijgt, maakt hij prachtig af. Met een schot in de bovenhoek achter doelman Zonneveld. En zo komt Sparta op voorsprong door die Jurie Loen. Vorig seizoen nog promoverend met Dordrecht, maar bij Sparta zeker niet verzekerd van een basisplaats. Dan hier de paas van Nieuwendaal op Dennis Mamoudov. Mamoudov draait weg bij zijn tegenstander. De 1-2 is goed met Johan Voskamp. En dan is het Mamoudov met zijn 13e treffer alweer van deze competitie. En zo de 2-0 voor Sparta. En zo lijkt Sparta al voor rust in veilige haven. Mamoudov en Voskamp, het spitse koppel dat in ieder geval in thuiswedstrijden goed voor de dag komt. Vorige week in Almere was dat wat minder. Maar tegen Roda wisten die twee ook al goed te functioneren. Hier weer een afstandsschot van een van de Telstar-spelers, Jonathan Kindermans. En de prima redding van Kortsmit. In de tweede helft gaat Sparta dan op jacht naar de 3-0. Prachtige aanval met uiteindelijk de linksback Kenny Thijssen met de voorzet. En Johan Voskamp bijna met de 3-0, maar de redding van keeper Wesley Zonneveld, maar toch de goede actie van de linksback Kenny Thijssen die veel mee opkwam. Aan de andere kant, bij die 2-0 stand, kreeg ook Telstar kans hoor. Kijk, hier komt de bal uiteindelijk weer voor Tissadouli. Die hoeft alleen maar zijn benen tegenaan te zetten. Is het 2-1. Maar de aanvaller, belangrijk in dat eerste duel dat met 4-3 gewonnen werd van Sparta, mist hier een hele grote kans. Dan gaat Sparta opnieuw aanbouwen aan een prachtige aanval. De mooiste aanval van de middag. Weer over links met die linksback Kenny Thijssen die zo nu en dan een soort linksbuiten is. En hier is zijn prachtige voorzet op Johan Voskamp. En Voskamp scoort altijd en overal. Misschien een simpele intikken, maar je moet er wel staan. 3-0. En dan is de wedstrijd wel definitief gelopen. Johan Voskamp, de Westlander, met de 3-0. Ja, hij loopt toch goed weg bij Steve Olvers. En zo bewijst hij toch weer zijn waarde met een doelpunt en 2 keer de aangever bij een doelpunt, want bij de 1 en de 2-0 was Johan Voskamp te aangeven. Hier gaat Sparta dan in de fout. En dan is het Kindermans die uiteindelijk de 3-1 binnen weet te schieten. En dat is dan ook de einduitslag. Sparta doet prima zaken, speelt nog tegen VVV, Os en de Graafschap. En heeft het nu in eigen hand wat betreft het halen van de nacompetitie. De grote man was op het kasteel dus Johan Voskamp met 1 goal en 2 keer een assist. Ja, klopt. Ja, dat is ook een taak van mij als spits. Dat je balvast bent en dat je probeert ook kansen te creëren daaruit. Ja, en dan heb ik lopende mensen om me heen nodig. Zoals een Dennis Mamadov en Jurie Loen die hem geweldig binnenschiet. Dus dat was heerlijk. Je komt op 1-0 door Jurie Loen, een speler die de laatste week op de tribune zat. En dan ineens in de basis moet acteren omdat Verhaar er niet is. En 90 minuten lang. Nou, en een gouden zet. En belangrijk voor je ploeg. Nou, zeker. Kijk, we voetballen op een bepaalde manier en daarin neemt Thomas Verhaar een,
een sleutelpositie. Ja, als je niet over hem kunt beschikken, dan heb je wat alternatieven. Nou, een van de alternatieven die had dus vorige week zijn shirt op de bank vergeten. En Jury komt wat dat betreft dichter bij Thomas in deze selectie. Dus ja, het was net zo logisch als dat het redelijk goed uitpakte. Ja, het was lekker om weer eindelijk te spelen. En, goede goal en een goede overwinning die we zeker nodig hadden richting de play-offs. En daar heeft Jury Loen natuurlijk helemaal gelijk in. Sparta heeft de jacht geopend op de concurrenten, de Graafschap, FC Os en VVV. En Sparta heeft het bereiken van die play-offs helemaal in eigen hand, want dat zijn ook nog eens de laatste drie tegenstanders van dit seizoen. Te beginnen vrijdag in Venlo, VVV tegen Sparta. Een duel dat live te volgen is via een stream op onze website Rijnmond.nl. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot vrijdag dus. En dan zijn wij er ook weer met FC Rijnmond op tv, met dan als gast Jon Dahl Thomasson. Tot dan. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Axidus.